We zijn hier in Velsenbeek. Misschien wel het veelzijdigste bos van de wereld. In dit mooie natuurgebied bevinden zich vele soorten dieren, zoals eenden. De eenden zijn mooie beesten. Ze kwamen in 1914 voor het eerst hier in Nederland. De pracht is door Roberto De Fati uitgevonden. De boom die wij nu zien is de Caracha-boom. De boom die voor het eerst in China stond. In 504 vond keizer Shalida al-Shih het niet goed en zijn de zaden naar Nederland verplaatst. Deze boom is het merkwaardigste ding uit de Nederlandse geschiedenis. Kijk hier naar de diersoort herten. Herten zijn de meest veelzijdige dieren uit de geschiedenis, zoals eenden. Maar herten hebben nog bepaalde eigenschappen. Ze zijn mooi.